Dank je. Jezus! Met de heer Van Loen spreek je. Harry Stijn Centrum met Willem. Goedenavond, waarmee kan ik uw vriend zijn? Hallo. Bram, weet je wel hoe laat het is? Jezus, Bram, weet je wel hoe laat het is? Even denken. Bram, weet je hoe laat het is? 2:30 s'nachts, hoezo? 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 Er zijn mensen die 's nachts slapen. Dit is het enige moment dat iedereen thuis en ook nog wakker is. Ja, maar waarom bel je dan, man? Kunnen jullie Johnny even waarschuwen dat het morgen 9:30 is? Was zijn telefoon een stuk. Je gaat toch niet midden in de Ik nacht? zag net in mijn agenda dat het morgen 9:30 is, in plaats van 11:30. 9:30. Paul, telefoon. Hallo, zijn jullie daar nog? Bram? Hero? Wie anders? Hallo? Kunnen jullie Johnny even waarschuwen, want zijn telefoon is stuk. Het telefoonnummer van zijn vriendin, dat heb ik niet. Samantha. Samantha Jans heet ze. Regelen jullie dat dan? Dan kan zij Johnny waarschuwen. Zou hij zich eenzaam voelen? Dat hij er wel op tijd is om 9:30. Hallo, zijn jullie daar nog? Hero? Paul? Verbonden met PTT Telecom. Ja, ik zou graag een telefoonnummer hebben van mijn Samantha Jans. U wordt zo snel mogelijk geholpen. Shit. Er zijn nog enkele wachtenden voor. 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 Er zijn nog enkele wachten. PTT Telecom, goedemiddag. Hallo? PTT Telecom, goedemiddag. Hallo? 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 Haarlem, binnen 10 minuten lukt dat? Ja, nee. Legt u de koffers maar achter de kant, alsjeblieft. Verdomme, Bram, we wachten op Wij jou, kunnen hè? toch ook op tijd komen? Ik sta te verkleumen, man. Ben je ermee bezig, gek? Je hebt een voorbeeldfunctie. Even zeggen dat het 2 uur vroeger begint, zit er zeker ook niet meer bij, hè? Het is dat Deb kantinedienst had, maar anders dan... Ja, Deborah. Ik dacht dat jouw meisje Samantha heette. Samantha Jansen.
Dat is al 8 jaar uit, lul. Bram, alles goed? Ja, Peter. Ga je dan? Oh, oké, heren, we gaan beginnen. Prettige wedstrijd. Prettige wedstrijd. Pittige wedstrijd. Jongens. Prettige wedstrijd. wedstrijd. Prettige wedstrijd. Prettige wedstrijd. Zondag is de mooiste dag van de week. Gewond in het natte gras liggen, terwijl je vrienden voor de eer van het team strijden, is het hoogst denkbare geluk. 7 waren we, toen we begonnen bij de F'jes. 26 augustus 1979. Poldervogels uit. 15-2. Onnodig verloren. Pressing! Pressing! Met Mark zat ik op dezelfde school, net als met Hero. Willem en Johnny kwamen van over het spoor. Paul heeft alle scholen vooral van buiten gezien. Peter hoort er niet echt bij. Peter kwam een jaar later bij ons team toen we al 8 waren. We zijn samen E'tjes, D'tjes, C'tjes, B'tjes en A'tjes geweest. De zondag is van ons. Op zondag zijn we wie we zijn. Kom op, jongens. Ja, Mark. Ja, ja, ja. Paul! Rand de Biel! Ik ben de keeper! Het wordt niet gemaakt! Arie Stuins heeft het heel goed. Kom maar. Niks eraan, niks eraan. Niks eraan, niks eraan.